Beste mensen, thuis hier en in het kerken, van harte welkom bij deze vesperviering. De vesper van de jong staat in het teken van Titus Brandsma. De vakgonger van de jong is Doekle de Boer. De wargelist is Peter van der Zwaag. Alex Riemersma zal voor u vadragen. En de jonggroep Quint verzorgt de muzikale verlening deze jong. Nou, mij zal Alex Riemersma een kwart inleiding houden over Titus Brandsma. En ik wens je me uit naam van de commissie een zegene viering toe. Titus Brandsma wie een diep religieuze persoon die het hele leven bidden en leven had in een mystieke relatie met God. Daar zal dominee de Boer meer over zeggen. Zijn maatschappelijke activiteiten bieden richten op uitbouw en versterking van de Rooms-Katholieke pilder in de vorm van onderwijs en journalistiek. Hij had ook bijgedragen aan het streepje om het Friesk huisriem te maken in de maatschappelijke instituties. Ze had er het Rooms-Fries Boen mee oprichten, dat 100 jaar later met het zusterzelschap Christelijk Fries Zelschap in 2009 opgegaan is in de stichting Kruispunt, Fries Ecumenisch Platform. Titus Brandsma had mij geholpen bij het oprichten van de provinciale onderwijsrie in 1928 en ook van de Friese Academie in 1938, dat er ook de namen van betocht had. Voor de positie en het broeken van het Fries op de legere squallen in 1937 had Titus Brandsma hem persoonlijk inzetten bij minister Marchand, die er ook privé goed koe, en weer bijna aan huis, en na zijn uittreden bij minister Slotemaker de Bruine, die uiteindelijk de wet door de Tweede en de Eerste Kamer bracht had. Die wetswijziging slag eerst na lange jaren van maatschappelijke discussies en voleindige strijd met de onderwijsinspectie en met Den Haag. Maar voor zijn diplomatieke acties in de richting van Den Haag had Titus Brandsma alle lof en waardering gekregen en verdienen dit er weer. Daarover is nog volle meer te lezen in de biografieën, waarvan de biografie van Aukes het meest gedetailleerd is. En kwart gevetten heb je hem dat lezen in Geende Waai en in het Fries Dagblad van Ouroene, woensdag 21 april. In deze vesper zal Quint Wommels het gedicht van Pater Titus jongen in een oerzetting van een voor u onbekende oerzetter. Sorry. En dat gedicht is opgenomen als lied 140 in deze bundel, Lieden van Leeuwen en Langsme, met een meldij van Theo Lamboy. Maar Joet wordt het zongen, uitzonderlijk wordt het zongen in een setting van TQ Postuma. Uws helper is de Heere. O God, zucht naar us om. Lid us, Heer, jouw leefde schennen. O Heer, jeer us gebed.
Want jou hebben mij blied maken, toch jou dwaan. Ik ken om jouw dieren wel jubelje. Wat binnen jouw dieren grut, Heer, en zelfs ze met jip jouw gedachten. Een onnozel mensje weet er net van en een dwaas begrijpt het net. De rechtvaardige zit op als een palmboom. Hij waakt als een ceder op een Libanon. Die in het huis van de Heere bewattelen binnen, zitten op in de verhoven van uw God. Zelfs op hege jaren dragen ze nog vrucht en blijven veerdig en fris. We lezen eerst dagelijks uit de Lokkigpriezingen, het begin van de bergreden. Jezus had dan over het rijk van God, over hoe de vrouw wijzen zal, hoe het leven wijzen zal. Als wij God koning litten, als God koning is. Maar zijn nieuwe vrouw komt net zomaar. We binnen daarna op waai. En dat is ik een waai van strijd. Want daar is ik weerstaan. Zijn Gods bedoelings. Jezus wist zelfs van die strijd. En ik zie volgelingen weten ervan. Wij hebben Pees gevierd, maar het weer net Samar Peeske. Eerst weer de 40 dagen tijd. In de tweede lezing, in Petrus, gaat het ook over deze dingen. De brief is ruchte aan
christenen en Lietse gemeenten in het Joodijske, tweedwillige Turkije. Pontus, Galatië. En die eerste christenen waren net begrepen toch oren. Men vond het maar een vreemde minderheid. Het was nog net zo dat er systematische vervolgingen waren. Maar als er wat misging, dan kregen zij het in de skoonscode. Maar, zei de schreeuwer, houd vol. En liet je hem houden en dragen goed wijzen. Jou net touwen alle ger begeerten. Je draagt je hem goed als volgelingen van Jezus en dan zullen die meesten die je hem nou berabje, die zullen, als de dag van God komt, hem prijzen je. Ja, wees ree, zei de schreeuwer, om rekenschap te dwaan van de hopen die het in je is. En die hopen is dat Christus nieuwe mensen van u maakt. En dat toch zien werkt de vrouw nee wordt. En ja, als je hem dan leiden moet, als dat de bedoeling is van God, dan is het beter te leiden als men goed doet, dan als men het verkeerd doet. Zo ben we verbonden met Christus. Want ik hij die het goede, maar de rechtvaardige moest ik leiden. En zo weet ik met Titus Brandsma, deze volgeling van Jezus, dit bein van God. Deze volgeling van Christus ging ik terug de woestijn, mast strijd vieren. Brandsma wie een karmeliet. De karmel, dat is een kloosterorde. Maar net een kloosterorde werd de mensen alleen maar hadden waarom lutsen uit de vrouw. In stilte en contemplatie. Dat binnen bijgelijks de Benedictijnen en de Trappisten. Maar de karmel wie en is een orde dat mensen ik midden in de vrouw steen. Het is bidden en contemplatie, maar ik naar buiten gaan, de vrouw in. God, wie van Titus Brandsma, dan ik net een God op grote afstand. Ja, hij wie wel de schepper, dat al je wil, maar vooral God in us. God in us. En ik Christus in us en bij us. God dus in us, maar niet alleen in mij, in mijn groepje mensen, nee, ik in al je oren mensen, ik in de schepping. God in u, dat betekent van Titus Brandsma, verbonden met orenmeesken, verbonden met de schepping. En wie ik een man van de natuur, wie graag in de natuur, en het hem ik actief opstelt voor de dierenbescherming. En ik voor wat mensen te werk brengen, voor de cultuur. Er is al sprutsen door de Friese cultuur, de Friese taal. En wie ik de man van het onderwijs, toch de karmelorde binnen Verskaten Middelskwalm stichten. En hij wie bij een stimulerende kracht.
onderwijzen. Net alleen om de bijen intellectuele kennis bij te brengen, maar ik om ze geestelijk te verdiepen. Om te leren dat ze echt mensen waren. Verboen, mijn mensen wie Titus. Maar de intellectuelen, de tinkers, maar ik. Zeker ik, maar de hele gewone mensen. En hij was kogen, dat zien dat mensen om leeg helle waren, verachten waren. Om leeg helle waren, zou de nazi's dat in. Hij was kogen. Jongen, duidelijk lood. Hij vond ik dat de passen, de kranten, dat het passen, maar het wat moest, zorgen moest voor vorming van mensen. De goede kant op. Hij weer blied met de christelijke, met de katholieke kranten. Maar hij weer er op het zin dat die kranten, we winnen ondertussen in de oorlog, dat die kranten advertenties zetten van bijgelijks de NSB. En in geerwerking met kardinaal de Jong ging er bij de redacties langs om ze te zeggen dat ze dat net dwaam was. Hij werd duidelijk. En net bang. En is oppakt door de Duitsers. God in us, ja, verboenens dus. En vjucht zie daarom voor jucht en gejuchtigheid. En Christus bij us. En ik in us, in hem. En dat wie een krijft, die hield dit weer ervoer, ervaarde. Ik doet er gevangen ziet in de cel in Scheveningen. Daar in de cel, daar maakte dat gedicht dat we straks jaren. En dat de eerste regels van binnen. O Jezus, als mijn eer joodjucht, dan tilt mijn het van leefde er jucht. Als mijn eer joodjucht, want daar in de cel, daar hier ik een crucifix, een afbeelding van Jezus. Het was voor hem belangrijk om stil te wezen, hoe daarover te mediteren en hield dit werk Christus te schennen. Contemplatie. Je zou zeggen, voor de karmel en voor zijn leven hielde het motto dat letterlijk in Thésée hielde, lutte et contemplation. Strijd en contemplatie, gebed, meditatie, stilte. Die jaren bij elkaar. Christus in us, bij us. Hij kwam tenslotte in Dachau te wonen. Een zwiere tijd. Maar dat ik verboen met Christus. Ze vierden in het geheim de Eucharistie, het nachtmaal. En hij smokkelde een hostie mij in een brillendoze. En hier die vaak onder de oksel, onder de erem bij hem. Verboen mij Christus het jong krijgt. En sa, ik verboen mij oren. Hij is dat type wist. Der in Dachau van sappele meisken. Hij had ik zijn. Wij moeten erop uitwijzen. Us mij meisken te helpen. Die krijgt krieger ook hij hier ik zie inzinkingen. Maar hield dit waar die krijgt uit God die het in hem weer. De krijgt van Christus. Om zelfs ik maar zijn zinstanders, zijn beulen in contact te komen. Want ik zei, hier een God
inharden al wie God nog zou vertjusteren. Ik eindig hier, want het moet net te lang worden vanzelf. Maar ik eindig hier met een spreuk van Therese van Avila. Een karmelites uit de 16e eeuw, uit Spanje. Een tekst die het voor Titus zo wichtig weer. Die tekst die het nou ik nog als lied in ter zee zongen wordt. En ik bij u soms wel bekend ben is. We zullen straks ik naar die tekst jaren. Nada te turbe. Spaanse wun. En in het Fries, we zullen het straks eens jongen. Lid neet die deren. Lid neet die schijnen. Wat on God vasthoudt. Vindt enkel zijne. Lid neer die deren, lid neer die schijnen. Geen mij Gods zijne. De laatste woorden van het Spaans bidden dan. Solo Dios basta. Alleenig God. Dat is genoeg. God alleenig is genoeg. Dat we zien leeuwen, zien kracht. En dat wij daar ik iets van ervaren maken. En dat ik wij, ons wij in Gods kracht, mij dat vertrouwen. En dan lezen we nou uit de Bijbel. Eerst uit Matthäus, de laatste 2 van die lokkigprijzingen. Lokkig binnen dezelfden, die ze altijd op de hoed zitten om een dieet van gerechtigheid. Want voor harren komt Gods heerschappij. Lokkig binnen jimme, wanneer ze dingen verwieten en je hem aanklaaien en van alle mogelijke verkeerds beschuldigen vanwege mij. En dan geven we verder met Petrus. Beste vrienden, ik steen er bij hem op aan dat je als vreemden en tijdelijke bijwenners en tijdelijke bewenners je hem 4 horen van zondige begeerten. Want die strijden alleen zien je hem wieren leven. Laat je hem houden en dragen onder de heidenen goed wijzen. Dan zullen ze, ik al berabje ze je me als kweerdoggers. Als ze je me goede dieren zeggen, doch God prijzig je de dag dat hij komt. Waar kun je me kweerden aan als je me alles erbij opzetten om het goede te dwaan? Maar zo'n je me leien moeten, omdat je me doggen wat recht is, wat een geluk van je me. Word net bang van harren en liet je hem net oerstaag zetten. Hij vaak Christus als Heer, een hillig ontzag in het het. Wees altijd rij om elk die dat vreegt, rekkerskip te dwaan van de hopen die het in je me leeft. Maar doch dat vriendelijk, mij eerbied en mij een goed gewissen, dan zullen zij die het kweer spreken van je me goede houden en dragen als volgelingen van Christus bijkomen met haar kweerlaster. Want als het Gods wil wijzen zo dat je me leien, dan is het beter te leien om te men goed doet, als om te men verkeerd docht. Christus is ommers ek 1 keer waar u stoon voor de zonden, als rechtvaardige voor onrechtvaardigen, om je naar God te brengen. Naar het lichaam is er derde, naar de geest is er leven maken. Want Safir, de lezing.
van een libben. Benne op oege kleester bij Walsert, anno Sjoerd Bronsma, een boerenzoon. Van men leerde je hoe de menske oerdai bij alle drokte in stilte bidden kan. Ze wie in haarzelfs keert, maar die kleer voor els. Blik als je heid ek die warber wie op mannig meid. Als ben nog libben jo harren in diep godsbetrouwen naai. Jo gine jo waai, scherp van denken, diep van vielen, dieper nog van leeuwen. Jezus, zelfs van Nazareth, vrege net, waar komt die jongen waai? Jo roenen mij hem op, mystiek verboen, in vriendschap voor het leven. Jo koenen net oors, als jo mij het en ziel verwarren, zijn het kweer van de naties. Geweldleers, stiene leeuwen en leefde, tjenoer onjirmelijke wredens en tjusternis. Al zetten ze jou vast, jouw geest wie vrij. Jouw innerlijk plooide een glimpje om een moele. In jouw eigen spegelen de vrede. Voor mij venzenen winnen jouw leefde vol, dat bemoediging en treest. Ze brachten jou naar Dachau. En daar is het bad voor Marre. Fragiel en kwetsbaar jouw lichaam, onoerwinnelijk jouw geest. Kwee had jou net dat zwijgen brengen kind. Het goede wind. In God wie jou besteen verankeren. Jo libben te haal van de maaimensken, de karmel wat jo hoes, en daar vielde jo thuis bij God. Wij bidden. Heer God, Titus Brandsma, zocht jouw koninkrijk, zocht gerechtigheid, zocht zijn maaimenske,
Wij danken jou voor hem. En voor al die mensen die zoals hij beziek je om Gods wil te doen. Jezus te volgen. Jouw haren, jouw kracht om te zoeken van de hoop die het in haren is. Zo bidden wij. Jezus, jouw zoon, onder voeten weerstaan, kwam alleen te steen, moest de nacht ingaan. Dat maken Titus mij. Dat makken en meidje, zo volle meeske mij die strijden tegen onrecht en geweld. Jouw haar de moed om terug te gaan, dat zij in haar eenzames ervaren maaien, dat jou bij haar, ja in haar binnen, en dat ze witten maaien, dat op haar waai broeren en zusters erbinnen die dezelfde strijd strijden. Zo bidden wij. Wij bidden voor haren die het lijden onder oorlog en geweld, die het treuren om het verlies van een familielid, van een goede vriend, die daar een zwaar maatje om familie en vrienden die midden in het gevaar zitten. Wij denken aan de mensen van Oekraïne, maar ook aan mensen in zo'n soort oorlogen dat het onveilig is. Wij bidden om jouw ontferming. Zo bidden wij. En wij bidden voor haren in uw eigen familie, die het verdriet hebben, haar een zwaar maatje in de put zitten. Dat zij toch onrekken willen door jou. En door mij liefde meesken. En toch zal jocht zeggen en nije moed krijgen. Zo bidden wij. En laat u nou in stilte bidden voor uw eigen intenties. God van Taggedienes. Alles wat wij de stilte uitsprutsen hebben. En wat verburgen bleef in de stilte van uw het, lezen we bij Jodel. In het vertrouwen dat jou uw jaren. Zo bidden wij. En zongend bidden wij het gebed dat Jezus u leerd had.